Ja. Ja, dit is mijn panty! Lia, tiket zijn gaas. Van je oma Lawrence. Zij gaas, Hou je bek, ik was niet. zij gaas. Ik zeg jou, ja. Hou je bek! Zij zijn ook al gaas. Zij zijn manieren, niet zijn de etiket. Papa, over jou. Saya rasa man. Zij die etiket, die meisje. Wat de etiket? Wat de etiket voor jou, nou joh? Wie zei ooit wat is etiket, nou ja? Wie zei wat is etiket? Zij Van zij. Ifaitela. Wow, skill die mensen. Ja, jullie kan komen samen zo gaas en ze zijn je mannen. Die broek aan en dan zien ze wie is lelijk, nou joh. Nee, zij is erg lelijk. Ja. Dan verstaan. Jongen, vriend, dat is ook Als goed. je zij zulke lelijke manieren. Je gaat de goed posten, jong. Nou, Je gaat die goed posten. Zeg man. Oh, die is wel klaar. Ah, die raakt man. Jaren met die 177 likes. Mijn schat, bepaal voor jou. Het is natuurlijk dat je altijd bonnet. Nee, want zij die manieren niet die kan. Zij die manieren niet. Ik kan het niet horen nu, Jari. Want ik zal voor jou. Als het dan van 4 eerst voor je eigen dier. Kan je gaan door een netzakje op. Wat wil zij nou nog heen, meisje? Wat zoekt zij? Wat zoekt zij? Sorry, meisje. Sorry, zij is op verkeerde bus. Zij is op verkeerde bus. 3 takjes lang, zoals die aan het zaas. Oh, meisje. Ik ga niet eens pief met die panty, want zij die manieren of etiketti. Mijn schat, bepaal Zij voor vindt om jou. jezelf te draaien. Want zij zien hoe ze voor mij als op het dreigen. Nou voelt ze zich aan samen van mij zeggen. Ik heb mannen, niet meisje. Niet. Ik lees het maar meer dan als je een punten. Ze moet focussen op school weg. Sorry, mijn schat. Ik hier op 4 niet klaar met school. Nee, maar die kunnen like zijn 3 takjes lang, kijk. Die kan raak kijken hoe lijkt ik aan gezien zij zo nou voor mij aangaan. Hij is overreed, man. Kom ik wijs voor ze maar alles, meisje. Kom ik wijs voor ze maar alles. Ya, laat eens alles zien. Oma sih lepas Daar tayo niet van mij Kijk, touw. pas op TikTok. Hij komt er hier voor je body. Kijk, kan man zijn TikTok, man. Nee, mijn schat, want zij heeft eerst een body wat kan battle met mij. Nee, mijn schat, want ik zou voor toen gewoon vast. Ik zou voor toen gewoon vast. Hij laat zich ook Bepaal verbannen. voor jou. Ik zie Bepaal voor jou, ma. Wat is jouw manier? Wat kan je Afsluiten met jou, maar wat gebeurt? Misschien is het maar jou nog een keer na voor 4 uur. Mijn schat, jouw maat wil laten vallen met geboorte. Hallo. Jouw ma. Ik vind jou zie wat ski jij er zo. afgesmeren. Wie zei wat? Nee, op een oude van die dag. Zij kan niet eens mijn face zien. Zij schuilt naar achter je profile. Mijn schat, Hoe ik ja, heb zij het de man, followers in de man, likes om mijn live te Oh, join. van mij Suze, van mij Suze. Ya, was kela meu. Van mij Suze, yo. Sabi ba na man? Ik verkoop mijn Ay, kid Zij na, zeggen, ik ga man. naar je live, live, Die waar en die- ik heb die- die kracht die van staan. Nee. En nee, die gaan die zaak maken in leven. En mensen wat die zaak Maar die kan maken. fokken over die samenleving. Je wordt seks naar jou. Want zij maken dat is zaakje. Zij klimt voor straat, maar het aan je camera, man. Yo, van mij Suze. Ja, dames en heren, boy.